Insteken. Op de punt. Ja. Omslaan. Doorhalen. Af laten glijden. Leni Hartman van Haans is vregen om haar bruidkunsten oer te brengen op mbo-studenten. Dat kwam haar oer het mod. Breien doe ik nooit meer. Christina Dillema is studente styling en design. Voor haar wie het bruidje in alweer een skofkelien. Ik ga met mijn beppe ooit een sjaal breiden. Alleen nog, halverwege het hier, toen de winter kwam, toen zei ze... ik denk dat ik hem maar aan moet breiden, want oors kist hem deze winter net meer om. Dat Hartman het nou oerbrengen kan, komt omdat zij het bruidje jeder leert het op squallen. Je pakt een paar pennen, een bol wol en je begint gewoon weer. Je verleert het nooit. Zo makkelijk wie het van Christina net. Oh nee, maar het breidje. Nou, ik ken dat helemaal net en wat het helemaal wil leren. Nou, en ja, ik weet net, zei ik. Maar nou ik er mij weer begant, vind ik het toch wel heel leuk. Het bruidproject is opzetten toch het Fries Museum. Doel is om banderen in de kunde komen te litten met het bruidje. In t-shirts, onderbroeken, sokken, mutsen. En het is een stukje van je wereld. Het is heel mooi als je daar bewust van wordt. Christina zal van Jest haar bruidkunsten weer oerbrengen op basisschoolbeen. Ik hoop dat mijn beppe me dan wel bijstaan, want ja, mijn beppe kent eigenlijk wel, dus dan hoop ik dat ze me kan helpen. Het breiwerk zal uiteindelijk exposeerd worden in het Fries Museum.